Goeie. Het meeste mais is er nog wel oud. Krek op tijd verdwijnen. De stritten waren er net eerst bot smarrig van. Dat waren ze wel van het hekkelwerk, vanwege het broeken van materieel dat San en Oekraïne kent, zo groot is het. Maar het wil kleren. En de boeren kunnen hebben kleermaatje van een jellige discussiëren over de stikstof en wat voor oren oerand als ik maar op de harken krijg. Zelfs daar moet je praten, want er is net één die het wetenschappers leeuwt. En die leeuw koor ik net. Er had de oude mannen een jong west in het provinciehuis van Stedeleden en de Farmers Defence Force. Dat zei de oude kranten te meesten, maar die had er ik net bij west. Dus er staan wat hap-snap-kreten in de kranten. Wetenschappers die zo'n design dat het misschien al je nog wel wat taf valt met die stikstof. Dat is wat oors uit oorens is, en dus dan wil je nu op het provinciehuis. Dit had ze vanwege de verkiezingsverlet van wat milders. Ja, dan kom je dus ik in de kranten, signaleer dat de onlandschapsspinelijende Jantien de Boer het skreun had en net landbouwredacteur Aan van der Molen. Journalistiek is het verhaal ik wel eens geen hechte punt. Er staan enkel wat kreten in. En die week net iemand wist dat die jongen houden worden zoeken. En opzet waar met de farmers van die Defence Force. Heel vreemd. Net alle belutsenden konden mij praten. Wij kennen dus enkel jochtje op Remkes zijn verhaal waanzin. Theater Groot, het D66-Kamerlid die het regeringsbeleidsplan skreun had, die wie vreed van de omroep. En hij weet wel wat Remkes al opskreun had. Dat ken haast niet oors. Hij zei het notemeesten dat hij het nooit oer hele keihard had, maar bargen en hinnen. En dat de financiële positie van de boeren essentieel wichtig is. En dat we misschien net rond 2030 komen moeten, maar dat de beste praten is hoe flexibel aanpassen in regionale kriten. En ze verdienen. De Groot die lutst hem dus voor het eerst zo de periode weer om. Dat wie al voor het idiote stik in de leeuwte kranten sneun. Wat is er achter de scherms eigenlijk alleen aan de hand? Orange stemming?